Oh, zus. Maken. Dat was wat lekkers, had ik. Ja. En misschien wel spakel. Hij neemt een heel even onsje. Zo, Lois die had al een hap van min. Weet je lekker? Kom maar, Beppe. Ja, kom maar. Achter, Beppe. Goeie. Wat? Een nije dij. Ja, vandaag. Een nije vlag. Wie ben aan het ontbijten, hè? Wat hast u al hier? Ballet. Ja. Wat zit erop? Het appelflauw. Ja. Lekker. Oh, suipschuit. Ja. Wat zit erin? Wat hier niet? Appelsap, zei Zaken hoe die haar, hè? Hadden we ons nooit, maar toevallig in mijn pak staan. Met een lekkere yoghurt met honey. Ja. Wat is het? Wat is het? Ik vind het best wel lekker, vis, maar ik kan wel even proberen. Lekker. Ja, vis wel lekker. Mooi. En met een bakje thee. Dat ben ik hetzelfde. Ik heb thee. Doe eens appelsap. Het is wel dezelfde kleur, is dat? Ja. Ja. Is die bal even op je, joh? Zo, lekker. Met al je appeltjes, is dat? Ja. Zo, alle appeltjes. Nee, nee, look at that. Look at that. Look at that. Look at that. Denk jij, we maar zo'n beetje eten. Anders is nooit grote meid. Look at that. Look at that. Zullen we wat al praten? Je mag dan peren opeten, want dan had ik al een stukje bal. Dus dat we die maaikwasten voort. Ik ben nog fjouwers zonder kwastje. Dat was ook al een stukje jongen, hè. Maar is die nog opeten. Zullen we dat al praten? Die. Dat kennen we. Wat doe je zo? Ik neem die ook. Deal? Ja. Box. Nou, kom op, laat zien. Kist u dat. Nee. Net al in de appelsjerp eruit, hè. Wat? Dat is een... Dat kwastje in jouw lekker. Ja. Nou jongens, zaken trekken squallen. Jelke die al betiert om het werk. Die hebben we er niet zo'n, hè, Heid? Hij heeft betiert voort, hè. Moest wat plaatsen. Ik heb een keer beppen. Ja, die gaan aan in de beppen. Dan koffie. Zeker. Sowieso koffie. Vind mijn koffie zo lekker? Ja. Ja. Ik heb zeker wel lekker. Doe vies gewoon drinken, wel lekker. Nou ja, Ja, beestje. papa. Ja, beestjes even nog. Dan moet ik even wat kantoordingetjes doen. Met de bandjes mooi bij Beppe Klaasje. En van de middag, dan, ja, ik ga nog een heel mooi gedicht vinden. Wat zou zijn om hier litten? Wil je van doosje pakken? Cadeautje pakken. Ja, maar ze wel Wat voor cadeautje, Pop? Oh, voor Famke bedoel je? Je wil hier een mooie tekening maken voor Famke, hè? Ja. Ja, die vergeten we steeds, maar die kunnen we aan doen. Pakken? Gaat ik het pakken? Nee, dat. Hier altijd op mij haar joer is dan een bakje, een ketting en een tekening. Nemen we joer maar naar Beppe. Het is heerlijk waar, dus ik hoop dat ze eindelijk weer een keer boetenbadje kennen. Want nou, dat wie hield dit wel een drama, hè? Dat ze net lekker boetenbadje kennen. Laat mij wel lezen, Pop. Hoeft mij maar. Echt een draakje, jongens. Oh ja, en ik heb dus nog een heel mooi gedicht van een collega gekregen. Die wil ik eigenlijk nog alleen maar in mijn jaren. Maar zo'n mandarijntje, maar eerst die jouw stukjes bal nog even op. Daar is dan een mandarijntje. Ik ben nog maar een paar liedjes stukjes. De rest ik neem wel op. Zo, ik ben nog maar een paar liedjes. Als die nog op is, krijg je dan een mandarijntje. Lastig jongens, hè? Dit is wel volhardend, ja? Het is echt een liedje Jelke dat als ze iets wol of net in de holle had, dan bloot dat extra, zeg maar. Maar ik maak dat echt een beetje vol voor. Vind ik best lastig, hè? Nou, voor de rest van de mediaboek heb ik nog even wat leuks met de band. Want... Dus we shoppen alleen moet het via de rent. Ik zou zeggen via het net te abonneren en te liken. En ik neem je mute. Bye bye. Bye bye. Gisteren heb ik hetzelfde. Wat is dat?
Jiske. Jiske, het is net pediek, hopelijk boom. Meus Jiske. Jiske is in de tuin. Oh, daar is Jiske. Ja, zie je. In de hoeken weer, hè? We zien er een hapje van. Nee. Ja! Net gek, hè? Maar ik staat er. Nou, maar ik heb net weer wat voor die meidjes. Maar gaat de trailer van die kleren maken. Dan laat alles staan. Maar is dit wel gaan. Best een monster, maar best ik mijn gouden engeltje heb. Mijn gouden bengeltje. En laatste. Potverdikke, iets is samen mijn eten op. Nou, wie dat zo. Die meisje hier alleen maar aan. Oh, ik heb hem bij. Hey! Of was het nog wel haar? Niet dan. Niet dan. Schat. Er waren kleintjes hoor, joh. Hier even in de stut. Moest 1 of 2 stutten? 2 shirtjes. 2 stukjes, oké. Maar had ik nou elastiekjes voor die helft? Tja, alles in nog wat. Speltjes. En elastiekjes. Ja, lekker elastiekjes. Er zit een blomkool. Nou. Oh! Oh! Een dikke luchtbel. Oh, vriendje, wat is dat voor koud, man? Wow, zus. Oh, vriend toch. Nou. Nog steeds niet heel fit, jongens. Ze eet het net, zie ik, in de wanne lippen, maar wel heel dit vet verkouden. Super sneu. Zijn deze 2 bloemkes in het hier dan? Die passen wel bij die trui van Joet. Zit die erin dan? Nee, van mij. Wat mem die in haar? Ja. Bij mijn vierste lieds, met het vierste volle hier. Mem had zelf wel een elastiek, jongens. Weer om je spul op, joh? Kleren aan? Maar deze shirtjes hebben papi. Ja, echt leuk, hè? Sterkers vind dat. Doen we die nog een keer. Maar deze papi. Die was erbij in, hè? Ja. Welke dan? Ja. Zilver? Die? En blauw. Nou, we doen net alles. We doen heel veel circus. Doen we die nog een keer? Ik kies 2 uit, zie je. Zo, doen we die 2, maar die. Ja? Oké. Oké. Goed zo, meid. Nou, wij zullen eens even een kleermaatje geven op naar de theatertuin, net Beppe. Is het koud, Hilda? Ja. Even Maar kaan. ik had. Beetje koud, hè? Ja. Ja, man. Het wetter al. Al je wetter, hè? Koud wetter. Maar wij zien die elastiekjes al passen, hè? Ja. Dat is nog net zo dik hier. Wordt al wat dikker. Nou, zullen we zien dat het lukt. Wel heel vaak, maar helemaal echt van die kinderen wel. Ja. Knutsje dan? Ja. Een knutsje. En die erop, denk ik? Ja. Wauw, hij is mooi uit zo. Auw. Oh, sorry. Dat is Ian. Dat hier. Nou, orenkant. Wil het? Nee. Nee? Dat is het net? Ja. Ja, ga je hem hier? Toppie. En letters. Mooi glitters op, hè? Ja. Zilver met glitters, hè? Het is zo zeker. Ja, die stikken in, hè? Ja. Patje dikje, hè? Zo. Met mij en met een kleurplak. Nou, dat is klein, liefie. Zal ik een beetje salve aan op die neus dan? Ja. Het is wel een beetje droog, hè? Gezellig. Nou, ze wennen het maar even. Dan waren we de hele Hollander zo. Dat heb ik net gehad, toch? Nou, op en nos. Ja. Daar een beetje. Nou, nog een beetje op een zere plakje. Zo. Nou, dan maak je het moeilijk. Dan is je een tusken poetsen. En dan gaan we op naar de theater, meid. Squam, jas, tas. Hast die tas? Is er een knik mij hè? Dan die ik niet tas. Wat hast je, pion? Ja. Zet maar weer daar, joh. Ik denk dat Paken die daar maar reden had. Ja, zo. Kom maar mij.
Wat is het lekker waar, het liefie? Ja. Misschien ken je me wel lekker boetenbadje, hé. Dat is golfkaart. De golfkaart. Nou, misschien had hij een oors die ik bepakt, hé. Wie ben wat letter als oors. Dat wie wat een drege moanne. Zou je net per se ergens heen hoeven op tiert, dan word ik net haast. Ik vind het ook wel eens lekker om even met de band dan echt om tafel even te eten. Je maat altijd al zo hut. En nou ja, ik ken je de planning hakken om jezelf, dus dat is wel lekker. En dan ben we gewoon even lekker rustig gewoon opstart. Ja. Skipjes, hè. Maar ik moet zeggen dat ik nog wat heb om je bakje koffie, jongens, hè. Dat, als je een bakje thee is leuk, maar een bakje koffie is heerlijk. Hé, hey, skipjes. En ze komen net, joh. Met me zwaaien. Hallo. Vind je het beestjes echt zo leuk, Hilda? Ja. Ja, met mij. Ik vind wie beide zo leuk, hè? En Zaken vindt het wel leuk, maar die had het net zoals u is dan alles aaien willen en mij nemen naar hoes willen. En dat had hij net. Die vindt het prima, maar Hilda en ik ben wel echt beestig. Ja, ze lijkt nou je te sliepen, hè? Ja. Ja, wat ik op dit. Wat de vogeltjes. Ja, is de vogeltjes ook? Ja. Ja, met alle weer aan het chirpen, joh. Meitijd komt er aan. Eindelijk, de meitijd. Ja. Alle vier. Oh, ja. Nee, dat is geen vuur, dat is bij wolken. Wolken in de lucht. Dat is geen vuur gelukkig. Dus dat is de reek, hè? Ja. Nee, met wolken. We tellen. Nou, ik zal wel eens stappen, toch? We tellen. Nee, ik zal wel eens stappen. We maken bij op een weg. Op een reg. Ja. Nou, dan klimmen we op het bankje en dan klimmen we dan op meer reg. Is dat een idee? Oké. Oké. Niet waar? Oh, er zit die tas direct nog tussen, Hildo. Nou, dat zit ook lekker. Ja, kunnen we? Ja. Oké, dan gaan we. Oh, piedom, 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 piedom. Goedemorgen. Wat ga je hem je? Ik ga worst maken. Doe haast het. Bij het Ja? babybed. Een babybed. Oh, is het aan van de lietse baby van tante Ilse? Oh, wat schattig. Tja, Oh, dankjewel. Die is van Peppe. dat is misschien beter, ja. Wat mooi. Met deze pakken. Met deze pakken. Oh. En is de fles in? Drinken moest maar immers de torek mee pakken, want dan laag het bed even. Wat moest nog meer bij? Oh, vrienden. Wat haast mij? Die moest mij. Ja, prachtig. Mooi kleed dan. Ja, mooi dwarsken. Ja. Mooi. Ik kan alle boesdoeken aan, mooi eieren. Oh, het is verschrikkelijk wat je Van snapt. snottenbels. Ik ben er net goed van. Maar ja. Die kan er al je mooi. Oh, En, oh ja, en nog een ketting. Ja. die ken dat wel eens. Ja. Oh, ik weet ook wel waarom. Shit, zit ik vlinderkens nog niet. Ja, ik ben net warm met die mij moest. Die moest mij. Ja, nou, heel mooi. Ja. Prachtig. Wat voor witjes had je al je makken, Famke? Wat zit je? Kers, kiwi, sla Kom maar weer en bij. noot. Ah, Eén baardje. hallo. Ah, Nee, oh, die nog. ik zit me er net mee bemoeid. Hey Scotty! Die maakt. Dat Oh, die is was de een eerste. ui. Dan maakt een u. Een Een u. grienjene. Een grienjene, hè? Oh, wat kist u dit goed? Ja. En nog de appel. Een rede. De allereerste. De A. Van Afina. Nee, dat is de B. Huh, Die past. dit goed, dit goed. Appel. De P. Dit is wel van leuk, zo Paken. leren ze het wel, hè? Van Paken. Ben je haast klaar, Famke? En dan maar we aanstaan. Wat voor kleur Eentje, was snow? ja. Wat voor kleur was snow? Famke. Famke, wat voor kleur was snow? Ja, het niks, joh. Die praten met z'n loer, toch? Voor mij die letter. Voor mij die letter. Van Lois. Lois. Ja. Hey, applausje voor Famke. Toppie. Nou, eerst wel een bakje koffie. Wat ga je maken? En waar zullen we heen, Famke? We zullen even op bezoek bij Pakenheim. En deze kleurplan kunnen we een Pakenheim, ja, dat is een cadeautje. Was ik nog even hier voor Pakenmeidje? Ja. Zal ik je even helpen? Die is klaar, maar die even oprollen? Ja, zullen we die oprollen? Ga je mooi nagellak op? Oh, dat is toch ook een keer Hilda. Wat zit je hem mooi? Dit past, ik krijg net. Zit blauwe. Ja. Ja. Ja, zo. Als het nagellak opkrijgt, moet het heel stil zitten blauwen. Maar het eerste opdroeg je, hè? Vindt Ildo en ik, denk ik, nog wel een beetje moeilijk. Wat denk je hem? Ja. Waar gaan we heen, jongens? Pakenheini. Hij heeft zin in?
Ja. Kijk. Paken hij dus maat, hè? Kun je zo mooi spelen? Kun je mooi doen, je? Ja, En heb je de vogeltjes, denk ik? ik kan spelen. Hij is ook zo'n speler. Een piano. Ja, wel. Nee, dat was niet gedaan. Doe maar net van wie dan de deel door het tekst gaat. Nou, we gaan op naar Pakenheim in de Vallon. A few moments later. Nou, even zien of we hem er al even uit krijgen. Komt u maar. Hetzelfde? Loos, best lekker los? Ja, Loos hetzelfde. Als je doet het zuid. Ja, Dat kan ik nog mooi zetten. dat is 1. Ja, dat is nummer 2. Ja, en dan mis ik nummer 3 nog. Waar is nummer 3? Doe Hoor maar ik ook? helemaal die kant. Oh, nummer 3 is aan die kant. Nummer 3, dat best. Ja, nummer 3 is je. Komt u maar. Nog een paken. Roepen, Pakenheim. Kun je me roepen? Pakenheim. Wie ben er? Ja, Pakenheim. Dan ben je op de bel. Waar kan bij de bel? Waar kan bij de bel? Ja, dan kan roepen, Pakenheim. Kijk, de Pakenheim op klingel. Dat maakt ons al. Nou, wacht je bij hem. Ja, hier er wel. Goeiemorgen. Dan zeg je hem goeiemorgen paken. Wie ben er? We zijn er. Oh, je de schoon in de schonebak. Nou, machine, we redden hem. Super. Wat wil je mee met de vogeltjes, hè? Zo zijn. Hoe gaat het met de vogeltjes? Oh, daar ben ze. Zie, zit ik hier heel mooi dichtbij, hè? Hallo. Gela. En hier ben heel mooi blauw en peers met groen. Doe eens naar binnen. Oh, ze is haast in de prullenbak over. Mooi, hè? Nou, kom eens, schatjes. Hé, daar was een poster. Maar even een naaien heen, jongens. Oh, ik pak het wel even, hè? Ja, dat snap ik, maar ik pak het wel. Het is een beetje een enge trap, jong. Tante pakt leuk wat goed. Even zien. Paken had je van alles. Tje. De waterbak. Zo, jongens. Watergoed. Zo. Nou, kun je een mooi bordje. Hou mij hem al. Je kunt er wat te jaren uit hoes. Je doet me beide aan een kant. Lois, even mij een bij, joh. Maar als jongens, even wat er meer in zit. Super, wat hoor ik Het is een toerbouwer. Kom een kopje in. Altijd met hetzelfde bordje wel. Wat is dat wel? Ja. Oh, dat is wel ja, mooi hier, Famke. Dat was wat lekkers, had ik. Ja. En misschien was Pakenheim een heel even worstje. Misschien had Pakenheim wel wat lekkers. Het was het heel even vreetje. Wat lekkers had. Ja, weet je, een koekje. Nee, Maar het is koekjes, wel koekjes. nou, er zit koffie in. Koffie, nee, dat is van Mem en Beppe. Oh, sure. En van Famke. Lekker. Sinaasappel? Oh, lekker. Hier van Ildaal. En hier van Lois. Wat zei ze hem dan? Dank je. Welke kleur wonen? Ik hou ook dat al. Er was oranje, denk ik. Oranje die lievelingskleur, toch? Ik wil de roze. Famke had de roze. Welke is het Ildaal? Slaat het op, leven? Wat wanneer nu leuk? Welke kleur was het? Ja, goed zo. Zeg die een hartje animatie? Die? Nou, zo, al wat Welke kleur. hartje bij dit? Hé, Matties. Zie, ik heb wel mooi op dat bankje daar zitten. Bij de bar. Dat is een mooi hoekje van je. Dat ziet men vroeger ook altijd met tante Ilse en met tante Afina. Ziet me altijd op het barken. Doe je wie er dan passen? Wie? Op Jim. Ja! Een mooi hoekje van je. Doe weer een bakje Daar koffie. zitten ze eerst even mee.
Ja, maar een paken. Paken wil je hem dan. Ja, maar een paken. Cadeautje van paken, toch? Oh, ik mag hem even even maken. Nou, dat kan. Dus is het echt goed vast. Jongen. Had je dat alleen nog maken? Ja. Even wacht je dan. Dat is mooi. Dus ik kan die nooit nemen. Nee. Ik heb paken net. Oh, dat is nou mooi. Oh. Oh, Ja, ze hebben hem best even die. de namen zit erop. Famke. Ja, een van Famke, een van Lois en een van... En een van Ildo. Oh, jongen. Ik moet Dat is deze. een heel ding pakken. Ook wat heel ding pakken. Ja, maar. Ja, wees. Nou, ik vind het wel een beetje grote koeken van je, schat. Nee. Maar even delen dan. Ja, nou, Ildo kent wel op. Tje, Lois die had al een hap van min. Weet je lekker? Die begint gewoon om mintje. Net grien, maar gewoon eten. Ik meen het, ja? Maar je is gewoon happen en anders dan roem het met hem op. Ja, maar is het zijn griemerij. Maar is gewoon een hapje eraan We nemen. hebben misschien een paar koekjes van die had. Oh ja, dit is beter. Ja. Ja, was Ja. dat een cakeje? Ja, dan eet ik deze op. Dan eten we de grote koek, maar kun je mooi een cakeje hebben. Dat lijkt het je wel feest, hé. Ja, dat is beter. Dat is wel laatst gewoon alles wat zijn we drinken? Lekker eten. Oosje, ja. Zo zet het in. Oh, net al aankomen? Applaus! Woe! Wie vaker zitten? Ja, ik weet wel waarom. Mag ik naast zitten? Kun je maar zitten? Kies op een stoel. Wat trieste geloeren. Hele trieste sound. Zo'n glimpje. Dit is wel leuk, hè? Hey Hilde, maar dus paken eens even vertellen. Wat hebben we boven staan? Een drumstel. Ja, een elektrisch drumstel. Dus die kunnen we zachter en loerder zetten. Dat is wel mooi. Vroeger ik al een baby was. Ik had vroeger drums, ja. weet Maar- ik nog wel. ja, klopt. Maar dit is dan zo'n elektrisch. En die kist dan mijn koptelefoon. Zit hier dan in In de kantine. Ja. Ja, ik krijg nog wel een aardig skopdrum toch, man? Jawel. Wel 4 size hier, denk ik. Ja. Ah, ja, maar ja, alleen het is wel mooi als het zachter zetten kist, hè? Ja, vooral met die bijen. Ik heb hier onder al even Ja, dat dacht ik al. Even wat inperken. Nou, dan mag je hem nog maar een doen als je kunt pakken en een vestje eraan. Alle klokken luiden, alle klokken luiden. Bim bam bom, bim bam bom. Oh, hier achterbij, man. Ja, achterbij, man. Oh, ja. Kroepen. Kroepen. Ja. Waarom maak je zeker op Kom maar, Beppe. Ja, kom maar. Achter, Beppe. Oh, hallo. Ja, Famke komt direct aan. Hallo. Achter, Beppe. Oh nee. Oh nee. Ik ben dronken. Oh nee. Doe net. Eenmaal. Kajakjes zien midden in de week, maar zondags 1, 2, 3, 4, hoedje van papier. Hey! Oh, de ketting maar door. Ketting maar door. Nou, Paken. Wat een protest. Applausje voor Paken, hè? Ja, maar dikke kroeg. Maar zei dankje, Paken. 3 kleine kleutertjes. Nou, dat ben je. Je bent 3 kleine kleutertjes. Ik hem net.
gaan ze gauw wat brood maken, hè? Oh, jongen. Wil je eerst nog rondom roemen, je man? Oh, het hondje. Paken zijn hondje. Staat er weer in, hè? Maar je maar snel, je wil je hem gewoon in je jassen doen, nou jongens. Geven we naar huis. Zo. Dit je weer heen. Kinderen horen een keer samen bij mij te bord. Jullie hebben... Zijn mijn oor te horen keer paken. Beetje beginnen ze maar toch hier dan. We willen het aan wegsteken. Nee, kom maar. We hebben die schoon heel lang. Schoontjes op ziekje. Even. Hallo, weer. Ja. Hé, wacht je. Ik denk dat Beppe de sleutel nog heeft. Lauw is in de midden. Dus ik zal je weer even insnoeren en dan gaan we weer op. Nee, broeksterboot. Doorpakken. Zwaaien. Doorpakken heen. Doei doei. Wel even schatten nog een keer. Doei doei. Ja, we zijn in de brievenbus. Het hebben het zit er wat in? Doei. Zit er wat in? Ja. Ja, zeker. Neem stoel mij. Reclameboekjes. Oh, hele joekelgrutten. Neem maar mij. Zo. Wat een man. We hebben helemaal oorzaak het zo, hè? Ben je in de auto? Ja, wie mijn Beb in de auto was bij Pakenheim. Pakenheim moest spelen. Zo mooi altijd, hè, bij Pakenheim. Mensen staan nog een verhaaltje van lezen en dan gaat Ildo zijn bedje, hè. Welk verhaaltje is het uitzocht? Dat mensen van de Litsemol die witte wil water hem op een kop schieten had. Kunnen we die nog even lezen? Dan drinken we dan de melk op en dan gaan we je bedje. Dat ziet. Ja, een beetje hitte. Met een beetje koude melk bij dan? Ja. Nog een keer. Het is inderdaad een beetje hit, Leeuw. Zo, een beetje hit eruit, een beetje koud erbij. Nou, poging 2. Maar ze zijn proberen. Is het zo goed? Ja. Probeer je die eens. Proost, is het zo beter? Beetje omhoog. Zo goed? Mooi. Nou, hier even lezen. Ga stel me op een kop schieten? Vreeg er onder kou die het leidt op jerkaaien. Ik? Nee, hoe zo? Ik doe het zo. En flatsen de flats. Een grut bruin-grien koeien-ei. Deunjonkende lietse mol in het gas. Wat wie er bliet dat het de kou net west hier dit hem op een kop schieten hier. Wil heel grote keutel west op een hol, hè? Lokkig en voldien. Waterlietse mol werd wij in de groen. Uit. Waar hier de mol op een holle schieten. Hoedje. Het hoedje, hè? Getsie, die kinderen, hè? Ik zal hier nog even naar bed brengen. Zo, die lijkt lekker op bedje. Het zal wel lekker dat ze midden nog even sliepen willen, hè? Dat is toch wel fijn. Nou ja, en zoals ik zei, de hele dag rond alweer oors. Ik hier in Holland van de morgen van alles op de computer te doen. Maar als mensen zei van ik wil naar Pakenheim, nou, wie ik al skoft in het westen. En ik vind het toch altijd wel heel erg weer gezellig. Dus ik zei ik hier even mij. En dan ruil ik het gewoon om. Dus ja, ik zal nou vanmiddag, ieder lijkt nog mooi bed. Kan ik nou nog blijven op de computer wat dingetjes doen. Oeh, ik heb hem nog een gedicht beloofd. Dat ken ik nog wel even. Ik zie je hem even op en dan lees ik hem nog even van. Het is echt een heel mooi gedicht. Nou, en het is een gedicht van Tseert Brunia. En die had het gedicht in het Fries kreun. Ik overzet naar het Nederlands. Maar het geinige van dit gedicht is dat dit gedicht in alle verschillende soorten nou ik opname wordt of voordroegen wordt in alle soorten talen en dialecten. Dus dat is wel heel leuk. Dus in het Woudfries, in het Klaai-Fries, maar ook in het Grunnings en in het Nederlands. Dus het is echt in alle talen en dat is wel heel geinig. Dus je kunt hem ook wel even opzoeken op Facebook of op YouTube, Tseert Brunia. En dan kunnen ze al die varianten lekker eens even zien. Ik doe hem gewoon in mijn eigen, in het Woudfries. En het gedicht heet Oors ben ik met die. Het Friese origineel zit erachter. Oors ben ik met die. Eigen ben ik die net langer vreemd. Om joen, onjoen, op joen terug die. Maar waat ik dik oren is. Maar waat ik terug het leven gaan. Maar waat ik terug het leven mat. Ben ik oors. Oors ben ik met die. Oors en neken. Eigen ben ik die. Ontcijferen, becijferen, opnaam deelt. Eigen. Net langer vreemd. Ben je vier en blad binnen wie? Bleed in uw genedige veldjes van jacht. Stroept, terug hoest toe mij, ik die besjoch. Op een zwart bed liet je ik wiet. In een zwart hok,
kom ik los. Blijf ik net langer skraal en liets. Nijken ben ik. Maar die is ik een oornij. Werd ik schinken. Prachtig, hè? Nou ja, en hier staat er dus ook in het Nederlands. Maar nou, zie je maar eens op. Echt heel leuk om te zien in al je verschillende talen en dialecten. Dus zeker de moeite waard. Hey jongens, ik zal even wat taakjes op de computer doen en huishoudelijke zaken. Zal ik je net maar vermoeien. We hadden al een tierenslagerdij gewoon. Ik ga van de morgen met Ilde resten gewoon dienen. We gaan lekker ontbijten. Nou, Ilde weer net zijn succes gaan we zien. We gaan even bij Beppe Klaasje west om de koffie. Beestjes even zien. En daarna hier Beppe Klaasje het goede idee om mij de jeugd naar Pakenheim. Nou, en hoe is het mogelijk? Daar is het altijd feest. Ik vind het zo bijzonder dat we daar nog zo van genieten kunnen met ons leven oer Pakenheim. En nevens mij genieten er zelf ook heel veel van. Dus we hadden doen ze, we hadden song, de band had nog even kleuren daar. Ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw toenk omheen en via het net de chillen te downloaden van je tablet als telefoon. Hey, op naar je chitvlog. Hey hoi!